René Koster, weer een nieuwe speeddate? Ja, weer een speeddate. De saffolste in een hele riege. We doen er Joert Njochen. Mij als doel om in de kunde te komen met de listloekers van de wetenschapsverkiezing van komende waasje. Henny van Asten van de Partij van de Arbeid zit hier bij me. Mevrouw van Asten, je zei, ik wil eigenlijk mij als achtergrond het Woudagemaal. Waarom is dat zo wichtig van jou? Nou, het Woudagemaal is natuurlijk een prachtig gemaal. Dat is een van de grote werelderfgoederen in Nederland en op de wereld. Dus daarom alleen al is het zo mooi. Maar wat ook zo mooi is dat hier zo'n prachtig bezoekerscentrum staat. Dat staat aan de andere kant. En daar komen jaarlijks ongelooflijk veel mensen, ook hele klassen met schoolkinderen. En die komen kennis maken met alles wat met water te maken heeft. En dat vind ik ook heel erg belangrijk. Want we hebben een lange geschiedenis met water als Nederland. En het lijkt alsof we er alles van weten. En iedereen weet wat er elke dag moet gebeuren aan water. Maar dat is niet zo. En daarom is het ook belangrijk dat mensen zich blijven inzetten om andere mensen duidelijk te maken hoe belangrijk waterbeheer in Nederland is. En dat gebeurt hier. Nou, bij de wetenschapsverkiezing door een heel soort partijen mee. Gewoon landelijk. Gewoon ben weer partijen die het echt op een bepaald issue erin stappen. Waarom is het nodig dat een landelijke partij als de PvdA meedoet? Nou, dat is om twee redenen van belang. Ten eerste, wij zijn de Partij van de Arbeid. Dus wij vinden dat de breedste schouders de zwaarste lasten moeten dragen. En dat zullen wij ook altijd tot uitvoering brengen als het gaat om het waterschap. En ten tweede is het zo dat als het gaat om water, dat trekt zich niks aan van grenzen en ook niet van bestuurslagen. En dat betekent dus dat je heel goed moet samenwerken. En als landelijke politieke beweging hebben wij mensen in raden, we hebben wethouders, we hebben statenleden, gedeputeerden. We hebben mensen in het waterschap, maar we hebben ook mensen in Europa zitten. En door die juist samen te laten werken kun je heel veel bereiken. En wat is jouw persoonlijke band met het water? Ja, ik ben geboren en getogen in Den Haag, vlak bij het strand. En ik ben als jongere daar op school zittend, heb ik ook nog wel eens een keertje gespijbeld en gingen we veel naar het strand. Dat is mijn eerste band met water. En de afgelopen 12 jaar heb ik in de Staten gezeten, zit er nog een week in. En ben altijd tweede woordvoerder water geweest en ik vind het een fantastisch beleidsterrein. Nou, er wordt eigenlijk altijd op water gaat in Friesland de wraad verdeeld in twee kampen. De vogeltjemeesken en de boeren. En waar sta jou dan? Ja, ik sta er eigenlijk tussenin. Want ik denk dat landbouw en natuur beide soms conflicterende belangen hebben. Maar we hebben allemaal belang om dat allemaal goed met elkaar te laten lopen. En we zijn als Friesland afhankelijk van de landbouw. Dat is een hele belangrijke bedrijfstak in onze provincie. En tegelijkertijd is ook natuur en landschap heeft een hele belangrijke rol in onze provincie. Ook als bedrijfstak voor het toerisme en recreatie. En ik vind dat, en dat vindt ook mijn partij, dat we moeten zoeken naar mogelijkheden om die twee met elkaar te verbinden en daar de juiste besluiten op te nemen. Henny van Asten van de Partij van de Arbeid, dank u wel. Graag gedaan.